was thuis, ik lag op bed. En toen poorde mijn vrouw, die poorde me af. Ze zei, joh, dat gaat niet goed, die sirene niet, die gaat. En toen ben ik met de fiets hier naartoe gelopen. Dan zag ik het water, dan zag ik al van de straat van de haven afkomen. Toen ben ik naar binnen gegaan. Toen heb ik de deur dicht gedaan, mijn fiets binnen gezet. En toen, ja, zoveel mogelijk alle spullen van de grond op de toonbank gezet. Maar na verloop van 10 minuten, toen bloog de voordeur eruit. En stond ik meteen in het donker. Overtuiging natuurlijk, hè, met al dat water. Toen wist de weg natuurlijk goed in mijn eigen hok. Toen ben ik naar boven gegaan. Maar dat was nog niet hoog genoeg. Toen moest ik naar de zolder. Dat water kwam er 3,5 meter in die winkel. Nou, daar ben ik blijven zitten. Tot tegen het ochtend. En ik kon het water zo hier door die straat zien. Met alle mogelijke spullen wat wegdreven allemaal. Hè. En toen ben ik toch eens om 8:30 meter uitgegaan. Door een meter water. Maar er zijn natuurlijk massas mensen die hebben ja, dramatische dingen meegemaakt. En dat zullen we wel weten. Op dak, met een dak, met een heel gezin bovenop dak wegspoelen. Op een dijk terechtkomen. Er zijn alleen hier op het eiland zijn er 500 mensen verdwenen. Hier. Ja, zo is het. Na de watersnoodramp van 1953 is men in Nederland begonnen met het afdammen van de zeegaten. En nu in 1972 kunnen we terugkijken op bijna 20 jaar deltawerken. In die jaren werden vele imposante waterstaatswerken voltooid, waaronder afsluitdammen in het Vierse gat, het Haringvliet en het Brouwershavense gat. Nederland is bezig de eeuwenoude strijd tegen het water te winnen. En het is alleen nog wachten op de laatste slag. De afsluiting van de Oosterschelde. De langste dam in de breedste zeearm zal de kroon moeten zijn op het enorme werk van de waterbouwers. Maar de tijden veranderen en in de afgelopen 20 jaar zijn veel zekerheden verdwenen. Alleen de Deltawet staat nog pal, hoewel de wijsheid daarvan in 1972 niet meer de laatste wijsheid is. Want we mogen dan de strijd tegen het water winnen, zijn we niet tegelijkertijd bezig de strijd voor het milieu te verliezen. De Oosterschelde is nu zuiverder dan ooit. Een oase van reinheid in een land vol vuiler wordend water. Moeten we een einde maken aan het eeuwige ritme van eb en vloed, alleen om op de gemakkelijkste manier een schuilplaats te vinden tegen de bedreiging van de zee? Strijdend tegen de natuur heeft de mens al vele overwinningen behaald. Maar het is de hoogste tijd om weer wat meer met die natuur te leren leven. Want steeds meer lijken die overwinningen van de mens de aankondigingen van zijn nederlaag te zijn. Als je langs de Oosterschelde loopt of op de Oosterschelde zeilt, dan valt je steeds weer op de grote groepen vogels die je ziet. Ik ben vaak op de Wadden geweest, maar een vergelijking hiermee is werkelijk mogelijk. Grote groepen, schooleksters, kluten, visdiefjes, te veel om op te noemen. Deze vogels zijn totaal afhankelijk van het getij, want waar zoeken ze hun voedsel? Op de slikken en banken die droog vallen als het water weer naar zee uitstroomt. Bij hoogwater kun je ze in de inlagen vinden, maar bij afgaand water volgen ze het water om het voedsel wat daar achtergebleven is op te pikken. En bij stilstaand water zullen ze andere gebieden moeten zoeken waar ze hun voedsel kunnen vinden. En het is natuurlijk de grote vraag of ze die kunnen vinden, want waar vind je die? Bij stilstaand water zijn er andere soorten vogels die daar kunnen leven, zoals zwanen en eenden. Maar ja, die hebben we in Nederland al genoeg. En bovendien is het nog de vraag of die daar kunnen leven. Want dat stilstaande water zal, zoals u weet, gevoed worden door de rivier de Rijn. En de Rijn is een uitermate verontreinigde rivier. Er wordt dan wel gezegd, oh, die maken we wel schoon, maar als je daar even bij stilstaat wat dat gaat kosten, dan is het de vraag of we dit kunnen betalen, of we het willen betalen. Kortom, een schone Rijn is een
heel moeilijk iets. Het zijn voornamelijk drie vergiften die we kunnen onderscheiden die in de Rijn voorkomen. De pesticiden, de fosfaten en de zware metalen. Van de pesticiden is u aller de DDT bekend. De DDT die zich via het plankton in de vogels verzamelt. En net zoals de zware metalen hun uiteindelijke dood veroorzaken. De fosfaten die een waterbloei veroorzaken. En het zuurstof aan het water onttrekken door een overmatige plantengroei en zodoende het water doodmaken. Water dus ongeschikt voor vogels om in te leven. Als de Oosterschelde dicht gaat, dan is het voor de vogels min of meer bekeken, dacht ik. En het hele punt is of we nu op dit moment eigenlijk met z'n allen gelaten zullen zeggen, dag vogels, of dat we door een slagvaardig beleid een uniek stromengebied zowel voor de vogels als voor ons weten te bewaren. Ik zie alleen dat in het voorjaar en nu in deze tijd, het is nu dus april, dat wanneer wij met onze mosselsporen over de bodem slepen van de Oosterschelde, dan zit er een massa aan heel kleine visjes in. Kleine scholletjes, kleine tongetjes, kleine scharretjes. En dat blijkt dus dat die hier geboren worden. En volgens professor Corriga en meerdere biologen, die beweren dat dat hier dus de kinderkamer is. En nu is het water van de Oosterschelde dusdanig gezuiverd dat er verschillende vissoorten terugkomen. Ik denk aan bruinvissen die ik in geen 30 jaar heb gezien. Ze zijn er weer. Zelfs tonijnen zijn geconstateerd. En waarom of ze de Oosterschelde af moeten sluiten is voor mij een volkomen raadsel. Ik weet wel, ik ben belanghebbende. En dat ik natuurlijk voor een open Oosterschelde zeg, dat is mijn eigen, dat is mijn zaak. Maar begrijpen doe ik het niet waarom ze af willen sluiten. Ik blijf altijd maar bij mijn standpunt. Wat ze dus bij de Westerschelde kunnen bereiken, dat moeten ze bij de Oosterschelde ook kunnen bereiken. En dan komen ze wel met dijkvallen en al dergelijke dingen. Voor mij kan waterstaat alles. Wat kan waterstaat niet? Ze kunnen best de bevolking beveiligen met een open Oosterschelde. Het is zaak van Rijkswaterstaat om de bevolking te beveiligen, het milieu te behouden en de visserij te behouden. Niet botweg zomaar een dam leggen en met een stinkboel laten zitten en met een verdwenen visserij. Dat is beslist geen verdienste voor Rijkswaterstaat. Het zou veel meer verdienste zijn om de dijk te verhogen, de bevolking te beveiligen, met alle behoud van cultures en milieu. Dat zou een verdienste zijn. Rijkswaterstaat heeft dus altijd vlak na die ramp gehamerd op beveiliging, bevolking. En dat heeft de bevolking natuurlijk bijzonder aangesproken. Natuurlijk wil niemand meer deze ramp. Dat willen wij als vissers ook niet. Wij willen dus ook optimaal beveiligd worden. Maar als je tegen de gewone bevolking gaat vertellen, dat kan alleen maar met een afsluiting van een dam. Want we moeten niet gaan denken, als je daar een dam legt, dat je dan voor de eeuwigheid kan beveiligen. Want tegen de elementen kun je niet beveiligen. Dat kan bij dijkverhoging precies hetzelfde effect bereikt worden. Als de Oosterschelde dicht gaat, God verhoede het, dan, ik wil niet in Friesland wonen, wat moet je daar gaan doen? En bovendien is het zo, wat doet de Waddenzee? Wordt die niet afgesloten? Komen daar geen olieboringen? Komen daar geen gasboringen? Hoe is het met het kweken in de Waddenzee? Je zal daar een jaar of vier zitten en ze zullen zeggen, je mag je mossels mee kweken, daar vervuild water. Of je moet er weg, want er is gas aangeboord. Voor de Nederlandse duiker is de Oosterschelde het meest ideale gebied. Vroeger gingen we naar de Grevelingen, die is nu afgesloten en voor ons absoluut oninteressant geworden omdat 90% van het leven daar dood is. De Oosterschelde is rijk, de Oosterschelde is ongelooflijk rijk. Ervaren duikers die over de hele wereld hebben gezworven,
die zullen direct zeggen dat de Oosterschelde tot een van de meest rijke gebieden ter wereld behoort. Persoonlijk ben ik in heel wat zeeën geweest. Ik ken ook de Middellandse Zee op mijn duimpje. En ik kan zonder meer stellen dat de Oosterschelde rijker, mooier en interessanter is als de Middellandse Zee. Vooral sedert de afsluiting van de Volkerakdam is de situatie veel en veel beter geworden nog. Het water is veel helderder. En wonderlijk is dat bepaalde dieren die jarenlang niet meer gevonden zijn, op het ogenblik weer in de Oosterschelde komen. Recentelijk zijn zelfs beesten gevonden die nog nooit in de Oosterschelde hebben geleefd en die puur door het feit dat het water zo ontzettend helder en zuiver is, een kans hebben om daar tot bloei te komen. Die Volkerakdam, waardoor dat water nu juist zo helder is geworden, is eigenlijk een zegen voor ons, omdat het Rijnwater niet meer in de Oosterschelde kan komen. Nou wil men de Oosterschelde gaan afsluiten en die gaan verzoeten met het water van de Rijn. We hebben al gezien dat juist nu het Rijnwater er niet meer in komt, de kwaliteit van het water verbeterd is. Dus wat men nou verwacht te bereiken met dit Rijnwater, we begrijpen het niet helemaal. Volgens ons kan het alleen maar viezer en smeriger worden. En wij geloven dan ook dat als men met het verontreinigde en giftige Rijnwater de Oosterschelde zoet gaat maken, dat de duiken absoluut afgelopen is daar. We hebben dat in de Grevelingen gezien. Dat is dan op het ogenblik redelijk helder, maar er zit weinig leven. Maar de Brielse Maas bijvoorbeeld, daar komt geen duiker meer, omdat het zicht niet heel is. En zelfs in verband met de giftigheid van het water wordt afgeraden om daar te zwemmen. En datzelfde lot staat ons bij de Oosterschelde te wachten. Wij zijn van mening dat het afsluiten van de Oosterschelde een doodsteek is. Niet alleen voor een unieke zeearm waar men beter een natuurreservaat van zou kunnen maken, maar dat het bovendien een doodsteek is voor de Nederlandse sportduikerij. Je kunt naar Friesland gaan, je kunt naar het IJsselmeer gaan, je kunt de rivieren opgaan. Het water is er overal vervuild, in de Oosterschelde is het schoon. Dan heb je eb en vloed, dat is ideaal voor iemand die een beetje van het ruwe water houdt. Je gaat met de vloed naar boven, je gaat met de eb naar beneden. En dat is alleen al een sensatie op zichzelf. Je kunt op die zandbanken droogvallen. Daar de natuur verandert voortdurend. Het is er levend, het is geen dode boel. Ja, de sportvissers, daar heb je als zeiler natuurlijk niet veel mee te maken. Je ziet ze langs de kant staan bij duizenden. Je ziet dat ze veel vangen. Je ziet ze met al die boten die ze huren, waar je een plaats op kunt huren. Uit de Ierse, uit de Zierikzee. Er liggen er tientallen op de Oosterschelde. Je ziet dat er veel gevangen wordt. En dat is een vis die uit zee komt. Heel veel soorten vis. Dat zal ongetwijfeld ook allemaal veranderen. Daar zullen een paar soorten vis, forel die ze uitzetten, zullen ervoor in de plaats komen. Maar dat zal geweldig teruglopen. De mensen die in de Randstad, uit de Randstad komen en een huisje hebben aan de Oosterschelde, die zullen ook merken dat het water een stuk minder is geworden. Het is minder schoon, er is minder te beleven. Je kunt er waarschijnlijk in de toekomst niet zo goed meer zwemmen. Het wordt misschien gevaarlijk om te zwemmen. Het levende water is voor hen ook weg. Ik kan wel zeggen dat als je Oosterschelde dichtgaat, dat het voor veel groepen mensen minder aantrekkelijk zal worden. Zeker voor ons zeilers. Men zegt wel dat een gesloten Oosterschelde veiliger zal zijn, maar de reddingsmaatschappij die heeft gezegd dat het niet zo is. Er zullen veel meer ongelukken voorkomen. De mensen denken dat ze met een klein bootje op kunnen varen. Dat is vast en zeker niet waar. De golven zullen misschien gevaarlijker zijn. En een plas waar je met duizenden op kunt gaan varen, zoals de Kaag, zal het zeker niet worden. En dat zullen veel mensen zich in vergissen. Langs de dijk op de Oosterschelde bekijken.
Dan zie ik de vogels. En de natuur, die dat erg mooi is. Hè? En dan had ik nog net de haven gehad. Dan loop ik heel de haven rond. En dan kijk ik, ik zie de mosselschepen binnenkomen. Hè? En ik zie ze uitvaren, ik zie de mossels lossen, ik zie de oesters lossen. Ik ga in de oesterlozen kijken. Hè? En als dat alles dat het water dat ziet, dan die schepjes te varen. Hè? Maar dat gaat allemaal gaat dat verloren. En wat dat er dan, ja, ik had dat meer gezegd, voor mijn tijd zou dat wat duren. Maar ik zou het verschrikkelijk vinden, hoe het allemaal geslacht dat het hier verloren had. Dat is bij mij het verschrikkelijkste dat er is.